Het was de laatste wedstrijd van de competitie. En de competitieleider had het programma niet mooier kunnen samenstellen. Winst voor Blauw-Wit, dus de landstitel. Gelijkspel, daar zou er een beslissingswedstrijd komen als ENO de op hetzelfde moment gespeelde wedstrijd tegen Tagas zou winnen. Dit is 9-9 in de wedstrijd door Sidney Berendsen voor Aalsmeer. Blauw-Wit begon zeer voortvarend, nam een 3-0 voorsprong. Maar daarna kwam Aalsmeer heel goed terug. Aalsmeer dat gebruik maakte van verdedigende fouten van Blauw-Wit. En daardoor goed bij kon komen. Het is 10-9 door Ronald Habrake, de topschutter van Blauw-Wit. Maar ook de zwakke plek in de verdediging, waar vooral Mario Groeneveld goed gebruik van maakte. Dit is 10-10 door Ruud Kooi. Blauw-Wit, Aalsmeer gaat door. Mario Groeneveld hier, bijna onstuitbaar in de eerste helft. En Ruud Kooi mag de 7 meter benutten. Maar in het doel van Blauw-Wit staat altijd nog Jacques Josten. De bal komt tegen het plafond en daarom een scheidsrechterbal. Scheidsrechters waren trouwens de heren Nusser en Struik en ze leiden goed. Ze hadden de wedstrijd goed in de hand. Ruud Kooi en Mario Groeneveld. Overtreding tegen Mario Groeneveld. En dat betekent 2 minuten straf. 6 spelers van Aalsmeer tegen 5 van Blauw-Wit. Mario Groeneveld, weer Jacques Jost op zijn weg. Maar dan is het Manfred van Leeuwen die de rebound pakt. En Aalsmeer weer op een voorsprong brengt, 10-11. En Jacques Jost is boos op zijn verdediging. En daar had hij vanavond alle aanleiding toe. Zenuwachtige sfeer bij Blauw-Wit. Prima onderschepping van Mario Groeneveld. En hij scoort en brengt de stand op 10-12 in het voordeel van Aalsmeer. En dat is ook de ruststand. Speelde uit de tweede helft met een voorsprong van 11-13 in het voordeel van Aalsmeer. Dat hier de bal verliest aan Blauw-Wit. Blauw-Wit met de hele lange Ronald Habrake hier met nummer 11. Met een opbouw van Arthur Huntjes. In het midden Raymond Stijvers die heel goed speelde. En op de linkerkant Ronald Habrake. Hier Ronald Habrake die de stand terugbrengt tot 12-13. Blauw-Wit onder leiding van trainercoach Guus Kantelberg. Voor de competitie kansloos geacht door de insiders. Maar Guus Kantelberg heeft een goede taak verricht in Neerpelt in Limburg. Want Blauw-Wit is een goed team geworden. 2 weken geleden klopte ze ENO in eigen huis met groot verschil. En legde de basis voor het eventuele kampioenschap. Maar dan moeten ze hier eerst Aalsmeer kloppen. 12-13. En dit is 13-13 door Maurice Jansen. In de tweede helft hier Guus Kantelberg. In de tweede helft ging Guido Jansen veelal Mario Groeneveld verdedigen. Die hier een strafworp mag nemen. Maar het is weer Jacques Josten. Bijna onpasseerbaar in het doel van Blauw-Wit. Die bal tegenhoudt. Blauw-Wit in de tweede helft de zenuwen iets beter onder controle. Geholpen door een zeer fanatiek supporterslegioen. En het is Ronald Habrake die Blauw-Wit op 14-13 brengt. Sinds tijden weer eens een keer een voorsprong voor de ploeg uit Neerpelt. Prachtige actie van Raymond Stijvers naar Maurice Stijvers. En er is het 15-13. Blauw-Wit houdt die voorsprong. We maken een sprongetje in de wedstrijd. Er staat op dit moment 17-15 voor Blauw-Wit. Dat leek een gewonnen wedstrijd te spelen. Vooral als Ronald Habrake hier de voorsprong brengt op 18-15 met nog 9 minuten te spelen. Maar maar Aalsmeer vervulde zijn sportieve plicht optimaal. Het is Manfred van Leeuwen die hier 18-16 op het bord brengt. Dan 19-16 kans. Maar Ruud van der Broek in het doel van Aalsmeer keept in de tweede helft erg goed. 18-16 dus in het voordeel van Blauw-Wit. Zoals gezegd, winst zal voldoende zijn
om de landstitel mee naar Limburg te nemen na lange tijd weer eens. Raymond Stijvers brengt de voorsprong op 19-16. Maar Aalsmeer was nog niet geklopt. Het ging door. Danny Ausoren passeert de prachtige lop Jacques Joste. En dan is het 19-17. 5 minuten te spelen nog. En Blauw-Wit werd nerveuzer. En Aalsmeer kon nog in de race blijven. 20-17. Arthur Huntjes. Drie punten voorsprong voor Blauw-Wit. 3 minuten te spelen nog. Danny Ausoren, Mario Groeneveld. Ruud Kooi. De lengte en Jacques Joste is kansloos. 20-18. 2 doelpunten verschil en dat is een zaalhandbal snel weg. Maar hier de kans voor Blauw-Wit, omdat scheidsrechter Haken 7 meter toekent. George van Oessel haalt keeper Ruud van den Broek eruit en Menno Freken gaat in het doel. Tegenover hem vindt hij Ronald Habraken. 8 keer had hij al gescoord in deze wedstrijd, Ronald Habraken. Paul Koenen 7 keer. En dit is het 9e doelpunt voor Ronald Habraken. En dan is het 21-18. Maar het supporterslegioen van Blauw-Wit moest nog door de hel gaan. Want hier komt er een 7 meter worp voor Aalsmeer. En die gaat Danny Ausoren nemen. Hierop is Jacques Joste kansloos. Het is 21-19, een minuut voor het einde. En dan heeft Aalsmeer natuurlijk haast. Prachtige paas naar Erik Kooi en die passeert Jacques Joste. En dan is het plotseling 21-20. En gelijkspel is niet genoeg voor Blauw-Wit. Dan zou Blauw-Wit eventueel gelijk eindigen met 1-0. Dus vlak voor het einde van de wedstrijd balbezit voor Blauw-Wit. Maar dan klinkt het verlossende eindsignaal. Blauw-Wit tegen alle verwachtingen in, toch kampioen van Nederland. Groot succes voor trainer-coach hier op de voorgrond in het groen, Guus Kantelberg. Blauw-Wit, kampioen van Nederland, zaalhandbal.